Het is de dag van de bij en het Museum voor Natuurwetenschappen stelde daarom zijn tuin open voor het bijenfeest. Meer dan 3000 bezoekers ontdekten er en proefden wat we aan de kleine beestjes te danken hebben. Dit is de bloemenweide van het museum. Deze bloemenweide bevat heel veel verschillende soorten bloemen. Dat is dus biodiversiteit. Wilde bijen of solitaire bijen die we hiermee een beetje willen steunen. Die hebben dit soort beplanting nodig. De bijen gedijen goed in de bloemenprairie van het Museum voor Natuurwetenschappen. En dat is maar goed ook, want een belangrijke plantenbestuiver als de bij is onmisbaar voor de mens. Op het bijenfeest staat daarom alles in het teken van de kleine verspreider. Anne en José zijn biokwekers die bijna uitgestorven planten op de planeet willen houden. We hebben bijtjes nodig om die planten terug te willen zien volgend jaar. We hebben 200 soorten tomaten. Als er wij geen bijtjes of hebben, kunnen wij geen tomatjes hebben dan. Volgens Einstein schijnt dat een wereld zonder bijen de mensen zou niet meer kunnen gevoed worden binnen 4 jaar. Het is aanschuiven voor de vele lekkernijen waar we dankzij de bij van kunnen genieten. Niet alleen honing dus. Het valt in de smaak bij museumbezoekers en toekomstige imkers. In het najaar gaan we een cursus volgen voor het nog beter te kennen, maar de vader is eigenlijk de specialist. En wat leren jullie hier nu op zo'n bijendag? Het is vooral, we weten al veel van alles een beetje, maar nu is het soms een beetje interessanter en meer uitgelegd. En men is nooit te oud om te leren over de bloemetjes en de bijtjes. Ik wist niet dat er een verschil was tussen een zijdebij en een bij met tons. Hè? En dat die kleinbijtjes zich op hun eigen werken, dus niet uitzaaien, hè? Maar in hun kolonie blijven. Hè? Dat wist ik allemaal niet, dat heb ik hier vernomen. Was u er vandaag niet bij? In het jaar van de biodiversiteit organiseert het Museum voor Natuurwetenschappen nog een hoop andere activiteiten.